Uigdo. De gewijde verkleide lap zichzelf achterno. Uigdo. Wie deed het uit? Nee, dat uit de neem is anders nog. Geen mens had door ons aan gedacht. Maar de gewijde blikt over in de weeggelach. Uigdo. Als ik het willen, ik doe hem dat niet nog. Goeiedag. Hier neemt mij zit Kai, aan de andere kant zit Rob, ikzelf ben Han. En wij gaan een kijk wat liedje zingen geschreven Doezenpoot Wim Roefen. Dat liedje dat gaat over een gewijde, over een verkleide, die de weg kwijt is, die loopt zichzelf achterna, die loopt in de runde. Maar uiteindelijk kunnen we hem toch door waar ik hier zien wil. En dat is natuurlijk een stadje van lol en plezier. Ja. 7 oktober, Opus Jocus, gaan we dat liedje voor oog tegen huren brengen. We hopen op uw stem en we zien ons 7 oktober. Uigdo.